De afgelopen weken was het zwoegen en zweten voor de eindexamenleerlingen. Nadat dinsdag de laatste antwoorden waren neergepend, konden ze vrijdag alle stress van zich laten afglijden tijdens het gala. Voorbereid op deze avond? Ja, ik ben naar de kapper geweest en verder heb ik me gewoon thuis lekker lopen klaarmaken. Red Bulletje in de ene hand, make-up kwast in de andere hand. En nu helemaal voorbereid. Dus mijn tante heeft me aangedaan. Een pak gehuurd, gekocht. Ik heb deze van mijn broer. Gewoon in de stad gekocht. Ja, voor mij hetzelfde. Ik heb alles zelf gedaan. Ja, ik ben ook naar de kapper geweest en verder gewoon gerust. Hoe voelt het nou om hier te staan? Ja, leuk. Ja, wel blij. Eindelijk klaar. We kunnen mooi door naar de volgende school. Ja, leuk. Ik mag volgend jaar nog een keer, dus... Ja, geen kramp in de benen meer. Ja, ik vind het ook wel leuk. Ja, eindelijk klaar en op zoek naar een nieuwe baan. Spannend en ja... Als jullie vandaag 1 examen mochten vervangen door deze avond, welk vak verdwijnt dan meteen? Natuurkunde natuurlijk. Duits. Geschiedenis. Geschiedenis. Frans. Nederlands. Wiskunde. Engels. Aardrijkskunde. Natuurkunde. Aardrijkskunde. Frans. Economie. Natuurkunde. Ja, overduidelijk natuurkunde. Wat was moeilijker? Een examen leren of vandaag de hele avond op die hakken lopen van jullie? Op hakken lopen. Hakken lopen. Toch wel, ja, toch wel examen leren. Hakken lopen. Hakken lopen. Ja, toch wel examen. Hakken lopen. Wat was moeilijker? Een examen leren of je stropdas strikken? Toch echt een stropdas strikken. Dag met. Dag met. Ik heb wel plotwist. Ik zit nog in het derde jaar. Hoe ziet de rest van de avond eruit? Ja. Vooral drinken. Ja, gewoon veel feesten. Ja, heel veel feesten. Zeg, gewoon asseren, een beetje gek doen. Komt ook goed. Ja, feesten. Ja, feesten gewoon. Ja, en naar de McDonald's.